Dan gaan we naar iets anders positiefs. Giandino Asporaat, bekend als comedian, ondernemer, Curaçaoenaar. Hij liet weten onlangs dat hij emigreert. Hij en zijn familie gaan gewoon vast op Curaçao wonen. Als kind vertrok hij van Curaçao naar Nederland, maar hij vond het belangrijk om aan te geven dat hij is geëmigreerd. En in dit interview legt hij ook uit waarom hij dat heeft gedaan. Welkom in de studio, Giandino. De reden dat we je hebben uitgenodigd, en het was ook overal over het nieuws, je bent geëmigreerd naar Curaçao. Volgens mij was je hier al heel erg vaak, maar die stap, zelfs met een persbericht, is wel echt een stap. Hè? Het is echt iets wat je ook wil laten weten. Ja, het is echt een signaal. En niet alleen naar Nederland toe, maar naar de andere Curaçaoenaren rond Mundo. Zeg van, hé, luister, we gaan naar huis. En we deden het al, wat je al zegt. Ik vloog eigenlijk elke maand, was ik hier 4 à 5 dagen in de regio, op de eilanden, aan het werk. Maar nu willen we ook echt laten zien van, jongens, het is tijd om nog meer bij te dragen aan de groei van onze eilanden. Het is nodig, we moeten naar huis. Sorry dat ik je onderbreek, maar je hebt er een mooi moment voor gekozen. Want een paar dagen later zijn we wereldnieuws met Curaçao geworden. Ik heb het gevoel dat ik de laatste stap was naar de WK. Ja. En ook dat is zo bijzonder hoe alles eigenlijk samenkomt. Wat ik zo mooi vond, dat overal nieuws stond er, CNN, noem maar op. Het kleinste land. Maar wat dat heeft laten zien is, je bent misschien klein, maar als je samenwerkt ben je in staat om hele grote dingen te doen. En dus wij zijn weer thuis om nog extra de bijdrage te leveren op sociaal, cultureel en economisch niveau om te groeien. Dus ik ben thuis. Ik ben zo gelukkig en ik was al gelukkig, maar dan word ik hier extra gelukkig. Wat zijn de reacties? De reacties zijn 90% is trots, is fantastisch. In die 90% zitten er ook mensen van, maar waarom? En dat vind ik raar. Dus wij zeggen, waarom ben je terug? Dat ik denk van, hoezo? Waarom? Nee, maar ze verwachten van, kom terug, maar toch wanneer je 60 bent, denk ik, nee, juist nu. Ja. Je moet eigenlijk tegen mij zeggen, Dino, waarom ben je zo laat? Waarom nu pas? Ja. En je hebt een gedeelte, zeg maar, mensen die niet zo blij zijn. En vooral omdat je eigenlijk aan het werk nog bent in Nederland. En je levert, zeg maar, je bouwt hier. Dus je pakt geld in Nederland, vinden ze, en je stopt het hier terug. Pure diefstal. Terwijl... Die snap ik even niet. Nee. Ja, want wat ik doe nog mijn shows. Ja. En dat geld stop ik weer in het eiland. Maar dat deed ik altijd. Ik was altijd hoofdmango, alles wat wij deden. We werkten daar en we stopten terug in het eiland. En terwijl je hebt ontiegelijk veel mensen hier, die hier werken, hotels, grote zaken hebben. En het geld gaat naar Nederland. Ja. Dus ik kijk naar zulke mensen en ik zeg, je moeder. En dan gaan we door met het leven. Want het is nodig. Hè? En je ziet ook met de voetbal. Nu opeens is de discussie, wat is wie? Waar komen ze vandaan? Waar zijn ze geboren? Jongens, het is tijd dat we naar huis komen. Ja. En het is tijd dat we gaan bijdragen aan de eilanden. Mensen moeten blij zijn. Je komt gewoon belasting betalen hier op Curaçao. Dat is hartstikke mooi. Maar even serieus. Het geeft ook een boodschap aan van... Het is niet Nederland, is het beloofde land voor wat dan ook. Hier komen, hier iets opbouwen, samen met andere dingen, werken aan Curaçao. Dat is ook belangrijk voor je. Ja, maar dat is... Kijk, ik snap zeker als je naar buiten gaat om te leren, maar je moet ook weten wat je daar buiten bent gaan doen. En dat was ook altijd de reden van mijn moeder ook, om ook terug te komen. Hè. Dus het is niet zo van, oké, je gaat daar, misschien ga je kennis opdoen. Ik heb geen hele dure opleiding genoten. Ik ben gewoon eigenlijk gaan werken, maar heel snel begon ik eigenlijk te merken, maar wacht even, ons eiland, waarbij heel vaak negatief in het nieuws wordt geplaatst door bepaalde mensen. Maar het zijn diezelfde mensen die hier komen investeren. En als je opeens dat patroon herkent, dat je denkt, nee, Curaçao, maar niet alleen Curaçao, Aruba, Bonaire, Sint Maarten, hoe aan het groeien, Saba, Sint-Eustatius, hoe dat aan het groeien is, dan zeg je tegen jezelf, wacht even, het enige wat wij moeten leren is comfortabel zijn, het oncomfortabele en samenwerken. That's it. Wat wij heel vaak willen is snel. Wij willen eigenlijk hetzelfde systeem wat wij hebben in Nederland, willen we hier toepassen. Dat gaat niet. En een beetje beter ook nog. Ja, maar het gaat niet. Wat je eigenlijk moet doen is leren comfortabel worden in het oncomfortabele en leren samenwerken. En een grote voorbeeld is onze Blue Wave.
Deze jongens, niemand gaf ze een kans. Kijk, nu merk je, iedereen is helemaal blij. Iedereen had het al gezien van tevoren. Ja, maar wat zij hebben gedaan is, ondanks alle tekortkomingen, ondanks gebrek aan dit en gebrek aan dat, hebben zij het gepresteerd samen met de steun van onze nation, van onze natie, tot het allerhoogste podium te komen. En om het in betere perspectief te brengen, China heeft 1,7 miljard mensen, die is niet gekwalificeerd. Nee. India 1,4 miljard mensen, niet gekwalificeerd. Wij hebben in totaal 300.000, maar laten we zeggen hier wonende ongeveer 160.000. En wij wel. Ja, en wat? Roemang, we zijn daar. Ja. Ik had krullen. De laatste wedstrijd, voordat de wedstrijd begon, met een bos krullen. Daarna, mijn haar was weg. Maar de vreugde, de les die ze hebben gegeven aan ons is in de key. Als wij samenwerken, gaan we heel ver komen. Dus dat is de boodschap. Let's go.